jongens en famkes. Ja. Hier ben ik al. Maar ja, leuke filmpjes voor je. Want het is nou Tomketiet. Ja. Als ik met Cornelia op een bank zit, gezellig oude foto's te besjen, komt Romke mij de bal omvliegen. Hij wil boatsen. Ik net. Maar mijn Romke pakt het altijd weer wat oors uit. Tomke mandje altijd bleer. Tomke meiding krullend heer. Meiding hoentje sabretaal. Harkje gauw naar dit verhaal. Gekke foto's. Cornelia en Tomke zitten op een bank. Ze sjoggen in een boek met foto's. Ben ik saliets west, Cornelia? Ja, daar is er een heel lits ukkie. Romke komt de kamer in met een bal in de bek. Hij leidt de bal voor de bankdel. Nou net, Romke. Ik ben foto's aan het beschermen met Cornelia. Als lietse poppen. Romke kroept tussen Tomke en Cornelia op een bank. Hij steekt de snuit in het fotoboek. Waar je dat in die binnenwijn? Dat is Tomke. Is dat Tomke? Lietse Tomke, ukkie pukkie Tomke. Nou, Ja, laat je Tomke maar uit. Wacht je, dan zit je een orenfotootje letten. Tja, ik zie niet bijzonders, hè? Alleen nog een heel iets hoentje. dat hondje, Romke, dat is touw. Dat Romke? Lietse Romke, ukkie pukkie Romke. Tomke en Romke besjudden orenfoto's in het boek. Cornelia gaat naar de kast. Sjor eens wat ik hier ha. Een fotocamera. Maak eens foto's van u, Cornelia. Joepie, foto's. Maar mijn bonke ik op een foto. En de bal. Kom maar mij naar boeten. Cornelia ziet een mooi plakje in de tuin. Tomke mij in het gas zitten. Romke leidt ervoor. Ik denk dat het zavel kan. Ben je klaar? Cornelia zet de camera aan en dan shot ze toch het ruutje van de camera. Ja, Ze shot Romke en Tomke in het ruutje. dat wordt een prachtige foto. Even een meisje en een luidje. Ja, Cornelia trukt op het knopje en de foto is klaar. Ja. Cornelia gaat in een huis. Ze leidt het fototastel op de tafel. Romke en Tomke botsen met de bal in de tuin. Ik heb dorst, Tomke. Doe ik? Ja, kijk. Kom dan vreven Cornelia om een glas cola. Romke en Tomke rennen de kamer in. Cornelia net in de kamer. En ik net in de keuken. Ik denk dat Cornelia Bob is, bij de computer. Zullen we zelfs maar wat drinken krijgen? Romke sloppert het wetter uit een bakje. Tomke het cola in zijn beker. Dat smaakt het. Shit, Tomke. Deel uit dat fotoding van Cornelia. Fotocamera heet dat, Romke. Kies al foto's, maatje, Tomke. Krijgt dus Cornelia? Skiet gemakkelijk. Dat ken ik weer. Gewoon op het knopje truwen en kleren is Kees. Opskipper? Oh, wacht je maar. Ik maak je samen foto's van hier. Tomke neemt de camera van de tafel. Hastig sloepen ze naar Boetenta. Ja, best klaar, Romke? Ja, doe maar slide zoals ik het zes. Dan knip ik. Tomke shot in het ruutje. Ja, daar is Romke. Nou moet er op het goede knopje drukken. Krek als Cornelia. 1, 2, 3. Ja, leidje, Romke. Maar wat is dat nou? Romke laak het net.
Hij steekt de tongen uit. Knip. Romke zijn tongen stiet ook op een foto. Ah, Romke! Wat doe je nou? Zak is net op een foto. Waarom niet? Ik vind gekke foto's het allermooiste. Kies nog een foto, maatje? Nou, doe dan maar. Nou, 1, 2, 3, lightje. Maar Romke laat het wel net. Hij maakt het met de voorpoorten een hele lange noos. En knip. De lange noos stiet op een foto. Oh. Nou, ik wil lekker op een foto, Romke. Zullen we dwaan wat de gekste fotomaatje ken? Ja, daar staat de camera en dan moest op dit knopje drukken. Oh. Tomke maakt het met de vingers een brede kikkertsbek. Klik, doet Romke met de camera. Tomke maakt het met de handen hele lange eren. Klik, doet de camera. Hij troet de noos omheen. Klik. Ik wil het meer. Zullen we watchen, Tomke? Ja, goed. Romke leidt de fotocamera del. Ja. Ze draven achter Romke zijn ballen. Dit is Cornelia. Ze ziet het om de fotocamera. Ik dacht al, waar is mijn fotocamera? Ik zal de foto die ik van Tomke en Romke maken dadelijk maar op een computer zetten. Want anders dan vergeet ik dat. Cornelia giet achter de computer zitten. Huh? Maar wat is dat nou? Een foto van Romke met de tong uit de bek? Oh, die had ik net maken. En die van Tomke met de brede kikkertsbek en de lange eren, ik net. En die met die rare noos, ik net. Romke, Tomke. Romke en Tomke draven de hoes in. Cornelia wies naar het scherm van de computer. Hoe komen die gekke foto's van hem op mijn fotocamera en nou op een computer? Die gaan wij maken, Cornelia. Wij zien het fotoalbum. Oh, wat ben je grote togenierten. Je mij net om in dure camera komen. Maar weet je wat? Ik wil echt zo'n gekke foto ha. Ja! Cornelia loopt een hele gekke snuit. Klik, dat Tomke met de fotocamera. Die foto van Cornelia is het allergekste. Roppen Romke en Tomke dan tegelijk. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze die nog gauw een tuut. Ja. De Rijn. Boeten in de Rijn wordt... Nee, de Rijn. De Rijn. Boeten in de Rijn wordt het spoeskerier. Hij wil wel graag dat hij nou echt binnen ziet. Ja. Je hoort bij Pier en Marieke weer bij Paken. Hij vertelt hun het verhaal van hoe het kan dat de hoen haar een wondere flyspot kwijtrekken binnen. Een raar verhaal. Auw! Wow, een stomme hoen. Pier en Marieke's jongezoon. Een jongen en een pamke heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Binnen krijgt leek als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, die is heel speciaal. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Bijke. Op een middag binnen Pier en Marieke naar Marieke haar paken roen. Dat doen ze wel vaker, want bij paken is het altijd gezellig. Vooral als er op een praatstoel zit en hij misschien wel een verhaal vertellen wil.
Pier had Bijke de hoen ek meenam. Die mast nog uitlitten worden en daar is aan loopke naar Paken zijn fletje krekkerskikt voor. Hoi. Ha, jongens, daar win je hem alweer. En Bijke ek, zorg ik. Brave hoen. Hier zitten, dan zit je hem even wat te drinken krijgen. Maar Bijke ik wat wetter, hè? Ja, hij zal wel toast ha. Hij slobberijk al uit de plassen. Nou, dan krijgt er gauw wat wetter van Paken. Wacht je maar. De Ben krijgt een glas limonade, Bijke een bakje wetter en Paken jit voor hem zelfs een kopje thee in. En dan zet er ook nog een schaal vol maar lekkere koekjes op tafel. Je neem er maar van, Jer. Gezellig dat je hem er binnen. Mij Bijke ik wel een koekje Pier. Jawel, Jer. Hij is gek op koekjes. Ja, dat zult wel. Zolang er de vleispot net waarom van had, mat er maar wat met de meesten mee eten. Wat bedoelt Paken? De pot met vlees. Weet je hem dat net? Weet je hem net dat een hoen een vleesieter is? Jawel. Maar wat is er dan met die vleispot? Och jongen, dat is een heel verhaal. Ja, ik weet net of ik dat nou wil vertellen, maar waar die hoen bij is. Ja, toe Paken, vertellen. Wat deed er met die pot? Nou, vooruit dan maar. Maar dan moet je me wel beloven dat je me het net terug vertellen. Goed? Het is eens een geheim. Geen ien die het weet. Dat beloven wij. Het spijt me, Bijke. Maar ik moet het Pier en Marieke nou wel vertellen. Het ken het oors. Sorry. Zo, het wie sa. Doet God de wraad maken, regel hij ook het eten van de besten. Hij maakt planteneters en vleesieters. De hoenden waren indeeld bij de laatste groep. Die kregen een grote pot met vlees. Oh, dat is dus die vleispot. Ja, en daar gaat het om. Want het bijzondere weer, die pot rekken nooit leeg. De hoenden hoefden de kop er maar in te steken en er weer altijd vlees genoeg. Oh, lekker makkelijk. Ja, de hoenden winnen ik tegenwies met die pot, dat kan je wel begrijpen. Maar ze waren tegelijk bang dat de orenbesten erachter komen zoen dat zij zo'n bijzondere vleispot hien. Misschien dat die oren dan ook wel mij fretten wonen, dachten ze. Daarom bedachten ze een plan. We verstoppen je vleispot in de bosk. Zodat alleen wij weten waar het te vinden is. Zijn ze. Dat wie snoort van je in Bijke? Op een joen kwamen de hoenden bij elkaar. De koning van de hoenden weer er ook bij. En toen namen ze die vleispot mee de bosk in en begroeven hem daar onder een grauwe beem. Tevreden zagen ze maar heen. Ziezo, nou weten alleen nog wij waar te wezen moeten. Als wij honger hebben, hoeven we hier maar heen te gaan en er is altijd eten voor ons. Maar doet ze daar zo steen en om haar heen zeggen ze alleen maar bjemmen. En al die bjemmen lieken op elkaar als 2 drippen wetter. Zo'n wat plak wel weer waarom, vind ik in, hè? Dachten ze. We mochten er wel een kaartje van meidje laten. Een situatie schetsen. Ons ben we die pot aasnek nog kwijt. Konden ze dat wel tekenen, hè? Ja, wist wel. Alleen nog papier besteed nog net. Daarom tekenen ze het kaartje maar bij de koning onder de stut. Die hier daar een mooi lucht plak. Dat koos schoon. Als het een ei honger hien, hoeken ze alleen nog maar even bij de koning onder de stut te zien. En dan wisten ze wat ze wijzen moesten. Ah, handig. Ja, dat wie ik zo. Toen de koning van de honden weer thuis kwam, toen vregen zijn teefke, de koninginne, wat er west hier. En wat er dien hier, want zelfs hier ze net mij west en ze wist nergens van. Nou, de koning woord haar eerst net vertellen. Zijn kop stierde nog even net nij. Maar het wiefke jeuzelen maar terug. Dat doet toch de koning op het laatst. Nou, dan moet ik het haar maar zelf eten. Maar om nou dadelijk zijn stut op te tillen van de koninginne, dat vond hij net zo smakelijk. Dat hij slikke hem zelfs eerst om raak om het god. Hij hield er geen erg in dat er daarmee ek het kaartje voor het slikken. Oh nee. Oh. Dus, doet er even letter voor zijn wiefke steengong en de stut optilde.
weer van het hele situatiesketske niet meer te zien. Dit weer net best. Want werd zo bang voor wie een kwam uit. Er wie geen hoe meer die het wist werd ze die grote pot met vlees bedobben heen. En doe? Ziekje vanzelfs. Heel tijd maar ziekje. En dat doen ze nog altijd. Nou bijke. Daarom willen hoe ik ze graag naar de bos en gotten graven. Want hij ziek het er om die pot met vlees. En daarom ik sjogge hoen als ze wat voorbij rennen altijd even bij elkaar onder de stut. Want ze hadden hoop nog net op joen dat ze dat kaartje nog eens weer omvielen. Goh, wat sneu voor doen. Ja, bijke. Maar goed ziekje. Wij matten maar wat vaker naar de bosk. Of je komen. Hier had er ook een goed plakje nou bijke. Was nou een koekje? Nou hoi! Ja. De poppenwijn. Actie! Fatima had in haar poppenwijn al haar grote poppenlijn. Ze riet ze nog een eindje, maar je poppen in het wijntje. Ja. Fatima had in haar poppenwijn. Fatima al haar grote poppenlijn. Fatima, als riet ze nog een eindje. Fatima, mooi de poppen in haar wijntje. Fatima had in haar poppenwijn. Fatima, al haar grote poppenlijn. Fatima, als riet ze nog een eindje. Fatima, mooi de poppen in haar wijntje. Hoi Fatima. Denk erom. Ja. Nou, dit wie het alweer. Omhoorn. Hoi. Auw. Nog.